hetzelfde ding, so I think you have to put the motor in. And be done. Rattle can. It's foam safe. We kreeg it from the Arts and Craft winkel in Eindhoven. All dit hier, dit, all this en dit. Dus gedaan in de doos. De motor was lost in de doos toen we hebben het gekregen. Oké. Dus ik heb een nieuw romp, ik heb een nieuw rectorvleugel, ik heb een nieuw cover en ik heb een nieuw eentje van deze gekregen. Oké. Gratis van Horizon. Omdat we hebben de foto's gestuurd toen kwam hij uit de vrachtwagen, je hoort rattelen. Ja. En ik zeg, ja, ik was bijna van plan om een truck te geven. Maar ik denk, ja, misschien is het gewoon de vleugelspaar was lost. Dit is van de vleugelspaar. Ja. Het was ook los. Dus de motor was los en dit heeft alle pointjes van de motor. Zijn hier en hier en hier en dit zijn van de vleugelspaar. Dus zelfs heb ik een hele nieuw romp en een nieuw ding en een nieuw staart. En ik ga één vleugel en deze de horizontal kopen en ik heb twee vliegtuigen. Eentje voor vloot en eentje voor ding. Maar daarom is deze geen probleem. Ik doe alle leren aan dit. Ja. Oh. En als het een beetje kapot gaat, dan nee. Die andere ga ik bellen en van vloot en zo. Maar dit is wel een geweldig vliegtuig. Ja, dat is niet snel hè? Ja. Voor zo'n mini ding hè, je moet alleen heel goed blijven kijken. Nou, kant hij op gaat. Ja, anders dan ben ik hem kwijt hè. Ja, deze is vast geen go-home functie. Nee. Oh. Kijk, nou weet ik al niet. Oh ja, dan moet ik zo. Nee. Zo, nou zit ik weer goed. Weet je welke is de voorkant en de achterkant? Ja. Niet gewoon, ik stuur naar links en als ik dan naar links ga, dan is het goed. En als ik naar rechts ga, dan weet ik dat hij dus omgedraaid zit. Dat is gewoon ja, een beetje voelen. Ja, ja inderdaad, ja, trial and error. Jezus, die kan gewoon haaks man. En hij is, ja nou sta ik nog, want ik kan nog een stapje verder. Oh fuck. Niet normaal hè? Deze dingen kunnen waarschijnlijk heel veel hebben qua crash ook hè? Ja, ze zijn gewoon licht, dus er Omdat ze geen massa hebben. kan niet zoveel kapot, maar ja, het ding kan natuurlijk wel stuk. Tuurlijk. Barry heeft net tegen mij gezegd dat ik moet die 3D ding in elkaar doen, omdat hij gaat straks binnen vliegen. Die blokjes die zijn waarschijnlijk zo flexibel, zacht,